bijzondere situatie. Als de heer Wilders behoefte heeft om deze motie nu in te dienen, wil ik me daar niet tegen verzetten. Dan heeft u, meneer Wilders, de meerderheid om uw motie in te dienen in de eerste termijn. Voorzitter, dank u wel, want het is, zoals collega Van der Staaij terecht zegt, een bijzondere situatie. We hebben gezien, en daar valt gewoon geen verdediging op te voeren. Natuurlijk hoor ik die ook van de premier, of de heer Rutte. Hij heeft gelogen voor de camera. Hij heeft voor heel Nederland gezegd op de vraag van de NOS, toen hem de vraag werd gesteld of iemand daar verantwoording over gaat afleggen, zegt hij nee, niemand gaat dat doen. En hij zegt ook, we hebben niet over de heer Omtzigt gesproken. En er is over de heer Omtzigt gesproken. Dus u heeft gewoon gelogen. En na 10 jaar Nederland, na 10 jaar Rutte, zien we nu transparant de leugen van de heer Rutte. En dan kunt u wel een verhaal houden over de heer Omtzigt dadelijk. We zullen het horen. Maar u heeft gelogen tegen Nederland. Want u heeft het, meneer Rutte, mevrouw de voorzitter, moet ik zeggen, heeft het wel over de heer Omtzigt gehad. En dat is een schande, nog los van het feit dat hij de heer Omtzigt wilde wegpromoveren. Vandaag, met de grootste overtuiging die je maar kan hebben, mevrouw de voorzitter, de volgende motie. De Kamer gehoort de beraadslaging. Zegt het vertrouwen in de minister-president op en gaat over tot de orde van de dag. Voorzitter, dan rond ik af met mijn punt. En dat ik had niet verwacht dat ik dat ooit zou zeggen in het debat. Een kort na de verkiezingen, wat is het? 2 weken na de verkiezingen, 2 weken en 1 dag na de verkiezingen. Dat het weer tijd is voor nieuwe verkiezingen. Het is tijd voor nieuwe verkiezingen, omdat het de enige manier is in Nederland om het vertrouwen wat de heer Rutte en de VVD heeft geschaad om het vertrouwen van die burger in Nederland in de politiek weer een beetje terug te krijgen. Dank u wel. Dank u wel, meneer Wilders. Dan wachten we heel even tot het spreekgestoelte is schoongemaakt. Ja, ga. Dan geef ik nu het woord aan de heer Rutte namens de VVD. Mevrouw de voorzitter, ik wil hier eerst iets zeggen over mijn uitspraken in de media. Als eerste de uitspraak vorige week donderdag dat er geen debat zou komen. Die uitspraak had ik niet moeten doen. Op dat moment in mijn hoofd knetterde het staatsrechtelijk. Hoe moet je een debat doen met 2 afgetreden verkenners? En ook de gedachte om dat debat te voeren met de minister van Binnenlandse Zaken, die vanwege een hele andere verantwoordelijkheid daar naar mijn gevoel niet bij zou horen, vond ik uiterst ingewikkeld. Maar het was een onverstandige uitspraak, omdat daarmee het beeld ontstond dat ik het niet nodig vond daar hierover te discussiëren. Ik ben daar terecht, zeer terecht, voor gekapiteld in de media. Dus die uitspraak had ik niet moeten doen. Daarvoor excuus. En als tweede heb ik in diezelfde interviews gezegd dat ik in mijn gesprek met de verkenners niet over Pieter Omtzigt heb gesproken. Uit het verslag van mijn gesprek blijkt dat het wel over Pieter Omtzigt is gegaan. En dat roept terecht veel vragen over. Maar ik kan u dit zeggen. Ik heb naar eer en geweten de pers te woord gestaan over wat ik dacht wel en niet te hebben gezegd in dat gesprek bij de verkenners. Ik heb me dat achteraf verkeerd herinnerd. Ik betreur dat ten zeerste. Heeft u nog meer op?